Wat geeft de gemeente het recht om dit te doen? Want wij leven namelijk met z'n allen bij de gratie van deze natuur. De gemeente wil een trostek van 15 meter breed maken voor de recreatieveert. De mensen van de Skilkamp minder benauwd dat het de deerstek is voor een zeevogelkolonie. Wielster nevens haar wel degelijk goede alternatieven binnen. Ze zeggen nou, we gaan eerst graven en dan gaan we later in een evaluatie en een groter belang besjen of die kolonie hier een beschermde status kan krijgen. Ja, dat zit natuurlijk helemaal haaks op. Het is een beetje het verhaal van we dempen de put als het kalf verdronken is en dat zullen we meenemen naar de rechtbank. Het werk is al een keer uitgesteld omdat het briedseizoen nog aan de gang weer. De bewoners zijn net chin de trostek, maar willen het net zo breed en op een oorplak. Voordat de Rie van Staten een uitspraak die had, gaan wij nog net beginnen met het graven van die vaarweg. Maar we doen wel wat onderzoek, wat vooronderzoek en daar zijn we nog mee aan de gang. In de rit van de morgen de actievierders Wennehoes op verzoek van de politie hebben ze haar protest staakt. De gemeente is daarna begonnen, maar de eerste tarierings.